Trainerscarousel Cambuur draait op volle toeren. Snits volop in strijd om tweede plak. En verrassende winnaar bij Adventure Run op het Ameland. Dit is de sport van Mandy, 17 december. Goeien en welkom bij Poppenslag. We zeggen jullie ik nog even hoe het met us derk is na zijn operatie op zijn uit van Huizersplak in Drachten. Maar we beginnen met voetbal. Bij Sportclub Cambuur wordt achter de schermen het werken onder opvolging van trainer Alfons Arts, die het na dit seizoen ophoudt. Tussen Christ en Altenij wil de club de eerste peteren met geschikte kandidaten vieren. Maar wat voor trainers ziet het Cambuur nou correct? Een profielschets op papier hebben we nog niet. En daar moeten we ook nog mee aan de slag. Dat komt mooi uit, want wij zijn de beroerdste net en helpen graag een beetje aan die profielskets mooi. Daarnaast laten we de trainerscarousel een paar keer draaien om te zien of er nog wat tussen zit. Maar eerst dat profiel. Waar moet de nieuwe Cambuur-trainer die hier aan zitten moet om voldaan? Wat belangrijk is dat de trainer meer is dan alleen maar een trainer. Het moet ook een beetje een technisch manager zijn. Hij hoeft net altijd op veld te staan. Maar ik heb technisch beleid dat hij wat mij helpen kan. Want wij hadden een groepje trainers, daar kunnen we managers en teachers ik mee trainen. Dus zo wordt het. Dat is dus punt 1. De nieuwe man moet een dubbelrol als trainer en technisch manager vervullen kunnen. Guus Hiddink, die kan zijn dubbelrol aan, maar is financieel net helder. Fouke Boy is realistischer. Benny Iliaut had spelen bij Cambuur en is vrij na dit seizoen. Henk de Jong had het over een groepje trainers dat ek een training leiden kan. Hij doelt ermee naast hemzelf op Jan Bruin en Sander van der Heijden. Bruin is nou ook al assistent en van der Heijden wordt takom seizoen tajek aan de technische staf. Zij hebben ook wel gedachten bij een nieuwe trainer. Een hoofdtrainer zal legeren moeten zijn die hier komt om zich verder door te ontwikkelen. Dus die heeft niet de wijsheid en pacht. Die kan nog een hele hoop ook zelf leren. Ik denk dat zo iemand hier moet komen. Ja, het mooi zou zijn dat er een trainer komt die attractief en heel veel verzorgd voetbal ook wil gaan spelen. De nieuwe man moet dus leergierig wezen en attractief en verzorgen voetbal spelen. Co Adriaanse, die is bekend om attractief voetbal, maar is te duur. Alfons Groenendijk komt meer in de richting. Zijn naam valt regelmatig in het geruchtencircuit. Cambuur is bepaald geen makkelijke club om van te werken. Restig is het neer en de druk luidt heeg. Ook dat is wichtig om mee te nemen in de ziektocht. Ja, dit is een volksclub en het leeft altijd. Ja, of het nou goed gaat of slecht gaat, er is altijd wel iets aan de hand. En dat heeft zijn charmes ook wel. En kijk, daar moet een hoofdtrainer moet daar wel mee om kunnen gaan. Ja, en met bestand wij, dat je 3 keer verliezen. En dat je eens even mijn kritiek te maken krijgen. Dat jet ik bij de sport. Ook dat nemen we mee. Hij moet passen bij een volksclub en goed omgaan kunnen met kritiek. Zo krijgt het profiel al aardig vorm. Het moet intussen duidelijk wezen dat de Jong, Bruin en Van der Heijden invloed hebben op de kar van de nieuwe trainer. Benamen de Jongs rol is wichtig als eerste assistent. Toch wil Cambuur daar net te vol aan ophingen. Nou, dat is niet dat wij afhankelijk zijn van Henk de Jong. Ik bedoel, Jan Bruin heeft ook een belangrijke rol bij ons op de club. Die is ook in de scouting is hij nadrukkelijk betrokken. En ik moet zeggen, ik heb zelf ook een goed gevoel bij Sander. Sander heeft ook een gezond voetbalverstand. Ook een jongen met een bepaald voetbalidee. Kun je zeggen dat je misschien wel een soort van veto-rjocht hast? Als het net zit, dan wordt het hem net? Nou, je moet net de boot draaien. Dan kan ik wel heel interessant waren, maar dat vind ik net terecht. Daar komen we gewoon met z'n allen uit. En dat wordt net, ik word dit of ik word dat. Nee, dat is een standpunt waar we met z'n allen dwangen. En dat doen we gewoon op een heel normale manier. Maar waar haakt uiteindelijk de knoop terug? Het is een beslissing van E.P. Smit, Gerald van der Belt en Art de Graaf zijdelings daarbij betrokken. Dus het zal op die hoogte beslist worden. En als Henk de Jong zou van, daar wil ik net maar werken, maar Jim zegt, dit is uw man? Nou, zover zal het nooit komen. Marco van Basten is nou nog bezet, maar hoe lang nog? Nee, vast net. Een naam die dek neemt wordt is Dick Lukien. Grutte onbekende, trainer van de beloften van Grains.
Tijd om het profiel uit te matchen, want er binnen nog een paar zaken die erbij moeten. Nou ja, een trainer moet ook ruimte geven, denk ik, voor overleg. Niet alleen dat je de trainingen gezamenlijk doet. Of wij meer de veldtrainingen doen. Maar ook, denk ik, het overleg tussen de spelers die eventueel samen moeten spelen. De manier hoe we spelen. En dat daar een goede samenhang in is. Maar dat ik goed met mensen omgaan kan, dat is gewoon hartstikke belangrijk. Hè? Dan moet ik zwoeng in een club zitten, zwoeng in een trainer zitten. Nou, dat is gewoon belangrijk. We jekje de gearworking met oren trainers en het goed omgaan met mensen nog ta en dan zocht het uiteindelijke profiel er sa uit. Net makkelijk om daar een persoon bij te vinden. Ja, we zoeken wel een schaap met 5 poten, zeg maar. Dat besluit hing het nog één zaak boven de merk. Want als je Henk de Jong, Jan Bruin en Sander van der Heijden in huis hebben, is het logisch om te denken dat een van haren op termijn de haartrainer worden moet. Ja, ik weet het eens dat we haartrainers willen worden. En toen ik zeggen, oké, als het zo goed voldoet en het gaat heel goed, ja, dan is het misschien niet eens aan de orde. Want als je een haartrainer bent, ja, dat betekent ik dat bij een club na 2 jaar, 3 jaar, dat ze voortgist. Ja, die mogelijkheid bestaat om dat ooit te zijn, hè, voor ons 3 eventueel. Maar dat is denk ik nu nog veel te vroeg om daar überhaupt over te praten. Tja, het bloed speculeren. Fred Grim misschien, die had een Cambuur verliezen. Nou, het bloed een groot vraagteken waar er uiteindelijk uit de hege hoed komt. We wachten het al. Verliezen hier wie al een succes. Dit hier giet het nog beter. De volleybalvrouwen van Snits staan op dit stuit tredde in de competitie. Verliezen hier halen de Snitser vrouwen de play-off finale, maar eindigen ze in de competitie als 5e. Dit hier bindt er geen play-offs en giet het dus alleen nog om die competitie. Juster de topper tussen de nummer 3 Snits en de nummer 2. En dat is Weert. Verliezen hier wie Snits de sensatie van het jaar. Toch in de finale Sliedrecht dat uiterste te dwingen. Datzelfde Sliedrecht staat nou 4 boppen aan, maar daarachter strijden Weert en Snits om het tweede plak. En dat mag je restig een verrassing nemen. Nee, ik had niet verwacht. Ik had dat Alterno en Pilpoes samen met ons om plek 3, 4, 5 streden. En Pilpoes die komt nog wel terug hoor. Alterno is echt ver weggezakt. En wij zijn stabiel gebleven ten opzichte van vorig jaar. Nou dus de strijd tussen de nummer 2 Weert en Snits. En de toesploeg pakt de eerste set. Deze smash gaat uit. Er staat 24-20 voor de Snitsers. Maar daarna jouwen de Snitsers het eigenlijk fort. Weert is beter en rent vrij eenvoudig uit. Neemt zelfs een 2-1 voorsprong in sets. Maar 24-18 en 24-17 winnen ze de tweede en de derde set. De Snitsers knokken haar liekwols goed weer om. Ont 8-8 gaat het liek op in de vierde set. Maar daarna rent Snits uit naar een aardig grutte vastsprong en hier krijgen ze een setpoint. Staan is 24-18. Roos van Wijnen. Goeie service van Roos van Wijnen. Hier vangt Nienke oud op. De setup en de smash van Monique Volkers. En dan gaat weer alle moeite mee. En dus gaat de vierde set maar 24-18 naar de Snitsers. En dus in elk geval 1 punt in de nummer 2. Maar ze willen zelfs 2 punten houden in deze wedstrijd. Deze opslag gaat in die laatste set uit. En zo komt Weert al op een matchpoint. 14,5 weer te staan. De Snitsers knokken wol. Doch er alles om te verzorgen dat ze misschien wel de tweede plak innemen kunnen. Want ja, bij winst pakken ze dus dat tweede plak. Hier de smash van Roos van Wijnen. Weg goed opvang, terug Weert. Het blok. Krijgt net. Dan de smash. Weg goed opvang achterin. En weer Roos van Wijnen. Misschien nou dan? Ja, nee, krijgt net. En Weert weer om. En die slaat de bal boeten. En dus nog altijd in de race, de Snitsers. Nog 2 matchpoints oer. Marta Malta. De setup van de Snitsers. Ja, en daar komt Marta Malta net bij. Dus wint Weert uiteindelijk deze wedstrijd. 15-12. En blijven de Snitsers op de 3e plak staan. Weer spannende wedstrijd voor het publiek, denk ik. Heel aardig om naar de Sjen. Dat hoop ik wel. En ik hoorde van mijn ouders al dat het heel leuk was. Dus. Ja, dat leeft wat dat betreft wel echt weer. Hè? Merk je hem dat ik, volleybal in Snits? Ja, zeker. Want er zit heel veel publiek op de tribunes en dat is hartstikke leuk. Ja, ik ben wel, omdat we de eerste set zo goed starten. Dat in die tweede set jammer genoeg niet door kunnen zetten. En dan, dan wordt de concentratie, focus iets minder. Houden we ons niet helemaal meer aan de opdrachten. En gelukkig komt het wel weer terug. Halverwege derde set, vierde set. Ja, en dan is het een loterij, die 5e set. En dan is het jammer dat wij hem net verliezen. Netjes in het verlies gaat het goed met de Snitsers. En dat valt ook de bondscoach op.
Zij is naast Klaske Sikkers nou ook Nienke Oud selecteerd voor het Nederlandse team. Ja, het is niet met de speelsters zelf, de internationals, maar met een groepje van 10 meiden of zo. En die trainen dan op Papendal op maandag. Dat zijn een soort wintertrainingen. En Klaske Sikkers speelt daar ook bij. Ploeggenoot. Ja, ik mag maar 2 keer meedoen, geloof ik. Of tenminste, eerst 2 keer en daarna misschien vaker, hoop ik. Ja, toch een teken dat het goed gaat, blijkbaar. Ja, dat is toch leuk. Dat is een hele eer. De staan dan trog het verlies rint weer een puntje uit op de noemertrijen Snits. Waasdie spelen de vrouwen een bekerwedstrijd in Pielpoes en sneun is er dan weer een topper in de eigen sporthal en dat is in de nummer 1 Sliedrecht. De Adventure Run is het grootste evenement op het Ameland. Er binnen verschillende afstanden, de 5 kilometer, de 10 en de hele marathon. Geen hele marathon, al binnen er wel gedachten om Takomier bij de 10e editie een echte marathon te organiseren. Zo'n 3600 enthousiastelingen binnen het Ameland aanreizigen voor de 9e editie van de Adventure Run. En van die 3600 atleten draven er 1400 de hele marathon. En wij richten ons dan vooral op de wedstrijdrenners. Maar onder oren Siep van der Ploeg. Hij praat hier mooi de favoriet bij de vrouwen, Yvonne Kassenberg uit Ljouwert. En dit is de winnaar van vorig jaar bij de Moorje, Erik Negerman. En Negerman verwacht het een zwiere wedstrijd. Ja, dat hoort er ook bij, hè. Op een eiland met strand en met mooie bos. Het is ook hartstikke mooi om die elementen ook even te trotseren. En we lopen al vaak genoeg op het asfalt, dus super mooi. Het parcoursrecord zit er net in, hè, denk ik. Nou, ik denk het niet, nee. Is het nog het parcoursrecord? Ja, volgens mij, vorig jaar liep ik 1:10:02. Nou, en dat het nou wat zwaarder is, de vorm is ook wat minder. Dus dat, maar we hebben misschien met de andere man heel goed in vorm, wie weet. Hè? Dat kan ook. Maar een nieuw parcoursrecord, dat zal toch dreig worden, want de organisatie had het parcours zodanig verloren en vooral ik zwidder maken dat een nieuw parcoursrecord eens net realistisch is. 300 wedstrijdrenners verlieten dan het dorp Nes. Volgen toch maar liefst onverhonderd recreanten. En dan gaat het via het bos op naar het stroom. En het tempo Faron leidt heeg. Onder leiding Gadisha, een Ethiopiër, wenachtig in Eindhoven, en Ivan Kaminga. Zij hebben al een liedje vastsprong en daar gaat Erik Negerman, de winnaar van de slachtenmarathon. En als eerste uit het bos komt dan Ivan Kaminga. Gadisha moet dan al passen op de eerste versnelling van de atleet uit Nieuwe Pekela. Kaminga komt dan ook als eerste aan op het stroom. En bij de Adventure Run moet er in totaal maar liefst 6 kilometer over het stroom online worden. En als dat net genoeg is, had de organisatie besloten om het dit hier in 2 keer te doen. Eerst 3 kilometer over het stroom, dan de Werro, tot de duinen en vervolgens nog eens 3 kilometer over het stroom. En dat maakt het vreselijk zwier. Nog altijd is het de vastsprong van Ivan Kaminga. Megasa Gadisha kan het hege tempo net volhouden en komt dan in het groepje daarachter met Karanu, Ben Stellingwerf en Jan Stuursma. En vooral deze Timothy Karanu. Hij pleert een versnelling en gaat dan op jacht naar de leider in de wedstrijd en dat is Ivan Kaminga, de beroepsmilitair uit Nieuwe Pekela. En dan hebben we er zo'n 9 kilometer op zitten bij deze Adventure Run. Heel waai is er dan al een behoorlijk gatslijn, maar de nummer 2. Want hier gaat Kaminga heel waai, naar dik een jaloeren, 22 minuten. En daarachter is het dan Timothy Karanu, de Keniaan. Ek wenachtig in Eindhoven. Via de snelle diekjes gaat het dan op richting Buren. Via het natuurgebied de Kooi naar de Zeediek. En dan hebben alle atleten dus aan 14 kilometer op zitten. En dan komen we aan bij de Zeediek. Ik was aan zwier gedeelte in het parcours. Pal in de wien, 3 kilometer. Maar onder leiding nog altijd een Kaminga. In 2010 nog winnaar van de marathon van Ljouwert. En hoe gaat het dan met Erik Negerman? Nou, de oud-bolzeter rint 4 achter de koprenner. Op een minutenstrijden van Kaminga rint dan Negerman. En hij had het dreig. En Faron nog maar eens de versnelling van Kaminga. Om te onderstrepen dat er maar één absoluut de sterkste is hier bij deze 9e editie van de Adventure Run. Hij komt zelfs nog in de buurt van het parcoursrecord. Hij wint in een tijd van 1 uur, 10 minuten en 42 seconden. Een hele knappe tijd, maar 40 seconden boppen het parcoursrecord. En toch is de beroepssoldaat uit Nieuwe Pekela net uit de lieken. Ja, het vond mee van. Ja. We hadden me niet echt
super schokkend. Het is wel lastig. En zeker het strand ook. In een goede pas. Maar het was wel goed te doen. En dan finisht Timothy Karanu, de Keniaan, als tweede op zijn orenminuut van de winnaar. En dan is er ook nog wachtje op de man die zijn titel kwijtrekken is, Erik Negerman. Negerman komt uiteindelijk als vierde oer de streek op 4 minuten van de winnaar in een tijd van 1:14:38. En dat is toch redelijk teleurstellend. Gisteren niet helemaal fit. En vanochtend ook een beetje twijfelen. Ja, je wil wel graag meedoen. Ja, dus het was meer zat er vandaag niet in. Beste vrouw is er als verwachte Yvonne Kassenberg uit Jouwert in een tijd van 1:24:01. Zo'n zulke toppers ik spierpine heb, vreeg ik me dan af. Dus Dirk, het hinder van de sportredactie is nou goed 3 weken in castreren en maar lekker bijkomen op het onderwijsinstituut Paard, Mens en Onderwijs in Drachten. Daar houdt ze hem goed in de gaten en begint hij ik weer met een lichte training. Zo vlak voor de kriesdagen ben wij vanzelfs benijd hoe het nou met hem is. Verslagjouwer Gerrit de Boer zocht hem van de morgen op. In de Holle had er nog wel dat er, denkt dat er nog man is. Want dat er de vrouw is short, dan denkt er dan van, hé, daar is weer een. Doe er wat bij hem nou aan het waan? We zijn hem nog even wat om het ontlongeren. Ja, en de bedoeling is dat er wat goed gemaakt wordt aan de hand. En dat er dus ook, wat trainingsarbeid alvast wordt doen kan. Dus het is een week alleen of 2 weken alleen dat de castreerd is. En hij mag om ons nog wat doen. Nou, samen met leerlingen is dat natuurlijk een prachtig object. Ja, en dus juist dus op achtergrond een Fries en nog een KWPN'er en ons Dirk. Maar hoe vier is het nou met het herstel? Is er wel de kleer? Ja, ja. Dirk is in ieder geval, de operatie is goed slagen. Hij is absoluut net meer dik. Het is al gewoon weer een normaal weefsel. En dat betekent dat er nu weer onder de bak kan. Dus hij maakt weer even aardig in training. Sjoukje maakt weer met hem onder de bak? Ja, Sjoukje kennen we wel onder de gang. Dit worden de krigsdagen die ben gauw om. Die kennen we weer onder de gang. Nou, het lijkt dus goed again met ons Dirk. Trainster Sjoukje Wagenaar kan weer onder de bak. En dan maar hoop je dat er in de komende maanden de baan op kan. Maar voordat het zover is, krijgen we eerst nog Christ en Hortenij. En daarom willen we in deze laatste bobslag van het hier de Christhit van Dirk net onthouden. Weet je het nog? Die 2 en dus Dirk. Zo mooi. En de start is gevallen. Na de start is het Dirk Buitenzorg die de leiding heeft genomen. Die pakt onmiddellijk een lengtevoorsprong op de tweede plaats. Daarachter is het Action Squatter. En derde is Intact Hornline. Vierde plaats voor Johnny Cash. Maar de draait de eerste bocht in. En Dirk Buitenzorg pakt 2 lengtevoorsprong op Intact Hornline en Action Squatter. En dit is dus Dirk. Waar hier het is al. Geen hoopvolle toekomst, maar riepvaardig slaat. Ja, dit is dus Dirk. Geveren van trist, maar het lood van de veiling, dat jij er het mist. Maar de sportredactie van Omroep Friesland, die kan nu in actie en maakt een plan. Zij kochten een sulky, wat biks en wat heer. En redden us Dirk van een tigerwisse dier. Zij bellen maar elke der kamer in het loop. En in een liedskofke
heel Friesland in de baan. Een eremlied zien daar, je doet zich geen al, speel het nou de hartrol, in zijn eigen zo. Geen Ankie maar sjouwtje, die stond hem nog klein. Daar een geweldige draafhiest. En waar wiet nog voor meer. Zijn hart komt van buitenzorg. Dus hij maakt geen nood. Want hem is een boko. Het zit hem in het bloed. Wij wensen je sterk, liefde en lok, een leven in vrijheid, een carrière op de top. Paarden zijn halverwege de laatste bocht. En het is Dirk Buitenzorg die nog altijd 2 lengte voorsprong heeft. Op de tweede plaats Intact Hornline en derde is Action Squatter. Paarden zijn in de laatste rechte lijn in de derby. En het is Dirk Buitenzorg die verder wegloopt. Dirk Buitenzorg, de draver die niemand wilde hebben. De sportredactie wenst het alle joggers van Omroep Friesland en benammen de donateurs van Us Dirk Buitenzorg. IJs alleen nog die. Heel mooie kriesdagen daar en volle lok en seinen in 2013. En we menen het echt. Je kent hem nog in de Frieske Top 100 stemmen, hè? Us Dirk van die twa. En dit weer de sport van Mandy, 17 december. Toen is hij dan binnen er weer, dan maar us laatste Bobbeslagcafé. En dan te gast onder oren Foppe de Haan, Sander van der Heijden en Henk Skievink. En voor nou nog een hele mooie jonta wensen. Doeg!